De eerste kandidaat, Doren Roosje. Mijn oma is gestorven aan de gevolgen van Alzheimer. Misschien heeft ze wel zoveel gezien dat ze wel een paar dingen moest vergeten. Drink troebel water, berend voor oosten. Ik probeer alles te zijn, terwijl ik eigenlijk zonder u niets ben. Make a cast, so I can see. 'S Avonds proberen ze mijn hoofd binnen te dringen en ik voel mezelf verdrinken. Een vreemde plek die ochtendhan, die je weer neerhaalt, dat wolkje voor mest. They were serving on a poisonous platter. Zeen van dat teen dat niet goed komt, toch zijn ze niets. Snap je? Dan is iedereen zo ontwapend, dan is de spanning weg. Zal ik de naam uitspreken? Ja. Arvid! Woehoe! Borstkassen. Ademen in en uit. Het is niet alleen om voor drum te kwijt in lochtink in de schouten van de kemmel, de vliesjes tussen nu tien van stand te zwin, bij dat de kinders katje mie en katje weren spelen en Fanta vragen en muk wat een vitamis. Het is niet alleen om met zonnepanelen en heb zo dood de grond te installeren, Tess. Om kost te kiezen, te worden er geen ziektes of geen honger. Geen oorlog en als je de liefde in je longen. Toch liep, alles hebt te mak. De eerste ronde was best wel hard. Als in, jullie hebben dat zelf gezien. We hadden een heel diverse plumage aan bewegen. Dat is het leuke aan slam poetry, dat dat allemaal toelaat. Om dat naast elkaar, bij elkaar, op elkaar, tussen elkaar te zetten. En er toch een vorm van graadmeterij aan toe te voegen. Al kost te kiezen, dan had alles een happy end. Niet alleen in films, maar echt voor iedereen dat kent. Nu is de vul, Frito, weet je wel wie die wie vangt. Pijs maar aan die bieklank. Al bewaar, eigen dat, met die biele bewaar, verward gewaand, liefde, het is het sterkste waar. En de clown, je siddert, je blijdt en je huvert. Alleen de kille wind die doods in zijn oren flustert. Is mijn jury er ondertussen al terug, man? Dat is hier wel een beetje schatelijk aan het worden. Ik ga beginnen met een gigantisch cliché, maar het is echt heel waar. Het was heel moeilijk. Als we twee mensen konden sturen, dan waren er nu twee mensen. Dus dat is de moeilijkste keuze uit heel mijn leven na... of dat ik mijn moeder vertelde dat ik onbinair was of niet. En dat is niet goed afgelopen, dus ik ga het nu gewoon doen. Please, smijt me niet op straat, dank u wel. winnaar van het West-Vlaams kampioenschap is Doren Roosje. Hey! Ik vind dat mega leuk en stiekem ook wel heel nice, want ik zag dat Loeke meedoet en ik dacht, we zijn er allemaal aan voor de moeite. Ik voel me super vereerd, mega blij. Het was een mega leuke avond. Merci.